Hi, ik ben Alexander Bergman, professioneel muzikant, drummer, op dit moment in de Hermes House Band en ik ben ondernemer. Naast het spelen heb ik een eigen muziekschool opgericht, 10 jaar geleden. En we hebben een locatie in Rotterdam en in Amsterdam. Waarom ben ik begonnen met een muziekschool? Dat heeft te maken met hoe ik zelf vroeger les had. Denk ik op een ouderwetse manier. En tijdens mijn rockacademiestudie dacht ik ga een methode verzinnen die aansluit op het kind van nu. Die kan ik eigenlijk omschrijven aan de hand van 3 punten. Fun is bij ons belangrijk. Je leert populaire liedjes meespelen en de noten die doen we pas later. Eerst spelen op gehoor en zoveel mogelijk spelen. Zo snel mogelijk in een bandje spelen en meteen toewerken naar een optreden. Punt 2. Toegankelijkheid. Iedereen kan hier spelen. We versimpelen gewoon alle liedjes die we doen en je kan zo meespelen. Daarnaast filmen we resultaten. Als jij iets hebt kunnen spelen, maken we een filmpje, sturen we naar je op. Zo heb je altijd je voortgang. Punt 3. Het communitygevoel. En wat zo gaaf is aan het communitygevoel, door middel van die bandlessen, is dat je ze echt met elkaar ziet toewerken naar dat optreden. Eigenlijk zie je ook wat er gebeurt op bijvoorbeeld het hockeyveld of het voetbalveld. Ze gaan een soort team maken. Even de telefoons worden even weggelegd. En ze zijn echt bezig met hoe kunnen wij samen dat liedje zo goed mogelijk spelen en dat optreden goed doen. Met publiek erbij.